Hallo Parkstad, ik ben Erwin en dit is de 50ste aflevering van Deswijze at Parkstad. Waarom doe je dat nou? Hè? Waarom doe je dat nou? Het is om het beeld en geluid synchroon te laten lopen. Anders krijg je hele rare dingen dat het geluid niet gelijk loopt met hoe je praat. Nee, en dat willen we inderdaad niet hebben, hè? Dus kom maar mee. Nou, en dit is dus de RTV Parkstad Studio in Landgraaf. En nou ja, dan zie je dus hoe dat nou precies gemaakt wordt. We lopen nu door de editruimtes ook, zeg maar. Maar het mooiste, het hart van de zender, dat ligt hier. En dit is de uitzendstraat. En dan zie je heel veel lampjes knipperen en heel veel kabeltjes. En dat zorgt ervoor dat ik op tv ben te zien. Kijk maar, je ziet nu een aflevering van mij toevallig op het scherm. Hé, daar ben ik. Kijk nou, ja. En ja, hoe dat nou dus precies in zijn werk gaat, hoe zo'n aflevering wordt gemaakt, dat ga je nu zien. Ik zit hier bij de presentator van het programma, Erwin Deswijze. Hallo, Ja. Leuk dat je er bent. Ik wil je even wat vragen stellen. Hoe is het idee eigenlijk ontstaan om een programma te gaan maken voor RTV Parkstad? Ja, het is eigenlijk begonnen op de kermis in Bocholt in mei 2012. Roel Willems, hoofdtelevisie hier, die vroeg mij van, nou ga daar naartoe met een cameraman en doe daar gewoon eens verslag van. En dat beviel eigenlijk wel goed. En ja, sindsdien maak ik zeg maar bijna wekelijks een programma voor RTV Parkstad. Nou, beste kijkers van RTV Parkstad, we zijn op de kermis in Bocholt en nou, we gaan eens kijken wat hier allemaal te beleven valt. Ja, en dit is nu aflevering 50, de making-of aflevering, maar die andere 49, hoe kijk je er eigenlijk op terug? Ja, nou ja, de 50ste aflevering nu inderdaad, hoe kijk ik terug op die afleveringen? Nou, ze waren allemaal ontzettend leuk om te doen. Soms zijn er natuurlijk wat afleveringen dat je denkt van, nou ja, dat had beter gekund, maar er waren ook een paar toppertjes bij. Oktoberfeest Brunssum bijvoorbeeld, daar heb ik me zo erg geamuseerd. Dat was gewoon super. Ik denk ook dat dat een van mijn favoriete afleveringen was. Dus, ja, ik moet je eerlijk zeggen, het Oktoberfeest Brunssum is ook persoonlijk een van mijn favoriete afleveringen. Dus nou ja, we gaan even een stukje kijken. Mag ik even iets vragen? Ja. Jullie staan hier met z'n allen zo aangekleed. Waarom doen jullie dat? Meneer, we vinden het super gezellig hier. Gezellig is. En dan hoort die kleding erbij. Ja. Ja, zijn we erbij. Hey, als jij rondloopt. Ik hoor er niet bij. Ik kan beter naar huis gaan. Ja, ik denk toen nog een hoedje hoor. Dat hoedje maakt een beetje wat goed. Dat hoedje maakt het goed. We zijn originele Oostenrijkgangers. Ja, we gaan 3 tot 4 keer per jaar naar Oostenrijk met die hele groep. Dus moeten we ook hier komen luisteren naar de muziek. Ja. Wat is dus speciaal aan Oostenrijk en aan deze muziek dan? Nou, omdat het ideaal is. Voor de mooie vrouwen. Ook, Wat? En voor de mooie vrouwen. De mooie vrouwen. En die lopen hier ook? Flink holst voor de hutten en zo wat, weet je wat. Ik had helaas niet de juiste kleding aan, maar daar ben ik ook niet zo op. Ik word nu uitgestuurd omdat ik de juiste kleding niet aan heb. Dat is hier, wordt er erg streng op gelet hier, dat merk je wel. Ja, nou ja. Ja, en zo'n aflevering, hoe lang duurt dat nou eigenlijk? Je begint met redactie of zo, opnemen, hoe gaat dat precies? Nou ja, het begint natuurlijk met uitzoeken waar we naartoe gaan. Dus ik ga op internet kijken naar welke evenementjes zijn er te doen in Parkstad. En nou, als ik zo'n evenement vind, dan neem ik contact op met de contactpersoon. En dan zeg ik van, ja, we willen tv-opnames komen maken, is dat mogelijk? En bij wie kan ik me melden, eventueel? En dit begint dus met bellen, mailen. En er komt heel wat bekijken natuurlijk. Dus niet dat ik zomaar ergens naartoe ga en maar overal vanuit ga. Ik probeer alles wel een beetje te regelen dat ik weet wat er gaat gebeuren. En ja, daarna ga ik op zoek naar een cameraman en dan gaan we op pad. En dan kom ik terug met de beelden. Dan moet het geëdit worden en weer weggeschreven, geëxporteerd heet dat. Dus als het filmpje klaar is, dan zet je het op de uitzendstraat en dan komt het op televisie. Ja, wat heb je eigenlijk met tv? Hoe is dat begonnen met tv, met dat tv maken?
Nou ja, het tv maken is eigenlijk ontstaan uit Telekids, het programma uit de jaren 90 op RTL 4. Dus niet de huidige Telekids, maar echt het vroegere met Carlo Bossard en Irene Moors. Dat vond ik zo leuk om te kijken en toen had ik al zoiets van, dit wil ik later ook gaan doen. Dat doe ik ook. Ik ben een opleiding gaan volgen op het Arcus College in Heerlen, KTM, Kunsttheater Media. En daar word ik opgeleid als cameraman. Maar een docent op die school, Roel Willems, hoofd TV hier, die zei dus van, nou ja, lijkt het je leuk om in Bocholt een itemtje te maken. En ja, ik had nooit verwacht dat dat zou uitgroeien in nu de 50ste aflevering. Maar daar is zeg maar de liefde voor tv ontstaan. Dus ik was altijd al met tv bezig, had alleen niet verwacht dat ik nu voor de lens ging staan. Maar eigenlijk werk ik dus ook veel achter de lens. Nou, ik zou zeggen, je doet het ontzettend goed. Ga vooral zo door, op naar de 100. En bedankt voor dit gesprek. Ja, we gaan eens even kijken in een editruimte. En hier zit Frank Vroemen, dat is een editor bij RTV Parkstad. En ja, Frank, editing. Wat is nou eigenlijk editing? Het knippen en plakken van de beelden eigenlijk. Video-editing is eigenlijk de laatste stap van het filmpje. Jullie komen aan met ongeveer een uur beeldmateriaal. En ik moet eigenlijk ervoor zorgen dat dat een leuk filmpje wordt van een aantal minuten. Dus ik moet eigenlijk dat uur inkorten tot 6 minuten. En dat met muziekjes, titelbalkjes, intro en allemaal dat soort dingen en effecten. Eigenlijk tot een leuk filmpje maken. Ja, en dan zoek ik eigenlijk door al die beelden heen wat er is. Hier is er een interview inderdaad. En je zoekt eigenlijk de goede stukjes uit van het interview of van de shots. En die brengen dan eigenlijk op de tijdlijn. En zo maak je iedere keer het filmpje iets langer. En hoe lang duren de filmpjes dan ongeveer gemiddeld? Want je zegt ongeveer 50 minuten beeldmateriaal wat je krijgt van de cameraman. En jij gaat voor... Ja, het ligt er eigenlijk aan. De streven is rond de 6 minuten. Maar ja, soms kan het maar 4 minuten zijn. En soms is het iets langer omdat het gewoon wel interessant genoeg is. Maar het is echt de inhoud. Is de inhoud leuk, dan kan je er een langer filmpje van maken. En is de inhoud beperkt, dus je hebt weinig of zo. Dan maak je eigenlijk gewoon een korter filmpje. Wat je nu ziet is de leader van het programma. De leader is het introfilmpje zodat je meteen ziet welk programma er komt. Maar hoe hebben we dat nou eigenlijk gedaan, dat ik zomaar in een cartoonwereld rondloop? Daar is een trucje voor. Nou, en nu sta ik voor een greenscreen, dat heb je vast wel eens eerder gezien. En dat wordt gebruikt om de achtergrond te veranderen in alles wat je maar wil. Bij het weer werd dat vroeger ook gebruikt om de landkaart weer te geven voor Nederland. En wat ik nu dus kan doen is de achtergrond veranderen in alles wat ik maar wil. Bijvoorbeeld blauw of rood. Of gewoon alsof ik in een woestijn sta bijvoorbeeld. Nou ja, het is wel warm in die trui. Ja, en in moeilijke woorden heet dat dus een chroma key. En nu ben ik op de maan aan het lopen. Ja, je gelooft het niet, maar de maan die heb je ook in Parkstad. Nou, en achter deze deur zit het hart van RTV Parkstad. Loop maar even mee, dan gaan we eens even aan Frank vragen wat dit precies is. Wat is dit? Dit is de server eigenlijk die ervoor zorgt dat alle video's die wij maken hier, dat die op deze computer, op deze server, zo naar de tv's worden gestuurd van alle mensen thuis. Ja. Je kunt eens kijken via Ziggo kanaal 40 en ja, ik moet je zeggen, ik zie hier enorm veel kabeltjes en enorm veel knopjes. En ja, Frank, dan vraag ik me toch af, wat gebeurt er nou eigenlijk als ik op dit knopje druk? Frank, hallo? Het is opeens heel donker hier en zo. Was niet het lichtknopje natuurlijk, hè? Jongens? Nou ja, tot de volgende week dan. Doei!